Dat is net best. Dat is net best voor deze omgeving. Dat is verschrikkelijk. We moeten mensen gaan al hier heen haast. Al in de oud, drachten. Het is een besluit wat wij moeten nemen in termen voor de toekomst van het ziekenhuis zelf. In afgeslankte vorm verder. Niet ieder ziekenhuis kan voor de toekomst alles nog bieden. Het ziekenhuis is te liet om aan alle normen voldaan te kennen en in de toekomst zou het financieel ook niet meer uitkennen. Naast de spoedeisende hulp, de cardiologie en de oncologie worden ook complexe bevallingsaars net meer in dakken dienen. Om het voortvallen van de spoedeisende hulp op te vangen, komt er in de regio een extra ambulancepost. Het is nog net bekend hoeveel baan verlengt Jenne. Een deel is natuurlijk zeker wat verloren gaat, maar op de andere kant weten we ook dat de zorgvraag groter is voor de toekomst. Dat bedoelt, wat hier niet een werkgelegenheid is, dan heb je dan wel op andere plekken. Dit kan je net misderen. Wat had ze dit maar moeite opzetten alle keer? En dan moet het zo verdwijnen. Nee, je bent gewoon voor me, ja.